Hallo allemaal, mijn naam is Ermes en welkom bij Spoor. Ja, ik heb al samen met Skyminer een Spoor-serie begonnen. Maar in de tussentijd is mijn computer gecrashed, dat verhaal hebben we allemaal gehoord, dus ik was alles kwijtgeraakt. En ik heb in de Steam sale van vorig jaar heb ik Spoor Ruimteavonturen gekocht. Dat is een uitbreiding voor de Space Age. Dus het voegt allemaal nieuwe content toe in Spoor. Dus ik was van plan, als jullie het leuk vinden, samen een nieuwe Spoor-serie te gaan doen. We gaan helemaal overnieuw beginnen gewoon, want ja, een serie afmaken waar als je het faken, dat is niks voor mij. Dus ik ga gewoon van begin tot het eind weer opnieuw spelen. Als jullie willen kijken, leuk, welkom. En als jullie niet willen kijken, klik dan maar weg en laat een like achter. Oké, klaar. Dus we gaan naar een nieuwe planeet. We gaan even mooi zoeken, dat is rood water. Moeten we niet hebben, dat is blauw. Ik was van plan een dwergen civilization te maken. Dus gewoon zeg maar de dwarfs, het dwarf ding volhouden. Gewoon alien dwergen. Dus we gaan beginnen met de celfase. En we eten... Ja, we zijn wel carnivoren natuurlijk. We gaan toch naar omnivoren, dus... Oké. Gaat makkelijk. Nou, normaal. En we doen hem op... We noemen het... Ja, gewoon als een kleine referentie naar wat wij... naar ons ding, Baltoria. De kleine referentie naar onze server. Het dwergrijk heet namelijk Baltoria. Let's begin met een mooie cutscene. Woehoe! Nou, het lijkt me erg leuk om dit weer te doen. Want wat Spoor is gewoon een heel grappige game. En ik ben benieuwd tot hoever de dwerf zich gaat evolueren. We zijn nu nog een proto-dwerf, want we zijn nog een celletje. It's so beautiful. We gaan neerstorten. Te gelukkig komen we in het water terecht. Alsof het land zou echt heel anders zijn. Boom. Nou, het ziet er eigenlijk uit. Dat ziet er eigenlijk uit wel als dat we op het land terechtkomen. Oh, die kleine brokstukjes vallen in het water. Dat is. Aha. En we zinken naar de bodemloze dieptes van het water. En zo komen we uit de meteoren. Dat is een klein minnow dat we kunnen eten. Kom hier, let me the fire. Oké, in Spoor hebben we de keuze. Ja, bla, bla, dat kennen we allemaal. Eet hem op. Je eerste maaltijd. Hunt him. Devour. Devour them whole. Waarom er random stukjes vlees zweven in ding? Dat snap ik ook niet. Want eigenlijk zijn we dit nu in de cell stage. En als je een cell bent... Hap. Eet ze lekker op. Jam jam. Andere cellen en meteorstukken vormen de sleutel tot het vinden van nieuwe onderdelen. Elk onderdeel... Oh, nou nee. Oh. Die is gewoon... He got munched. Hey, pak mijn onderdeel niet. Dus ik moet nu naar dat onderdeel toe. Nee. Hij eet me helemaal... Die gast eet me gewoon één hap op. Waarom spannen we hem bij die gozer? Niet normaal. In ieder geval. Ziet er niet uit alsof hij wapens heeft. Goldie. Hap. Auw. Dat moeten we niet hebben. Waarom gaat hij wegzwemmen? Kom dan. Oké, dan niet. Nu zijn we groot, nu kunnen we hem raden. Kom dan. We zijn nog zo slow, ik wil even een speed upgrade hebben. We zijn te snel. Kom hier. Nou ja, prooi. Oké. Een langzame prooi. Ik ben een langzame eter. Nope. Oké, eet hem maar op en niet mij. Ja, oké. Nee, laat mij met rust, meneer. Meneer, zou u misschien niet in mijn kont willen bijten? Dat zou ik heel erg waarderen. Dat is eigenlijk best wel sneu. Hap, nou oké. Eigenlijk moet er gewoon herbivore worden en dan gebeuren dit soort dingen niet. Anyway. Lekkere vlees. Geef mij het vlees. En let me feast on your bones. I am a dwarf and I'm eating your face. Kom dan.
Kom dan. Let me eat you. I need to eat you. Oké, laat maar. Oké, laat maar. Ik roep mijn partner wel om even te evolueren en zo. Nice, nog eentje. Dus we kunnen nu onze eigen lieve proto-dwerf kunnen maken. Dus. We gooien alles er even af. We beginnen met een klein bolletje klei. That we give life. Oké, we hebben hier een dunne dwarf. We hebben hier een dun celletje. Gaan we een beetje dik maken, want dwarfs zijn best mollig. Of dwarfs zijn best mollig. En zo rode, blauwe. Dat is creepy. Dat is te slakkerig. En zo'n celmond. Zo, ja. Oké, nu kan hij planten en dingen geven. Planten en... en we moeten sneller kunnen zwemmen. Dus waar ik aan dacht is gewoon nog één zo'n dikke staart. Oh, zijn ze dik en schattig. Oké. Nu zijn we al ons geld al kwijt. Proto-dwerf. Dit celletje... houdt wel van goud. Houdt van goud en eten. Ja. Goud en eten. Het heeft alles in zich één leider te worden. Ja, joh, oké. Ja, de dwerf, de proto-dwerf. Nog niet alles, maar wel bijna. It's so cute! Place. We need it. We hebben nu al genoeg vlees gegeten. Kijk, we zijn nu richting. We zitten nu nog bij de omnivoor. Dus we moeten planten zien te eten. Yum. Kom hier, meneer. Let me devour your soul. Nam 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 manch. Vlucht voor mij. Hop. Oké, waar moet ik planten vandaan halen? We zijn een gemene kleinste. Oeh, plant. Wow, dat is een snelle gozer. Ja, zo krijgen we wel wat te eten. Kom hier dan. Kom dan. Let me eat you. Ik ben te slow. Ik moet echt zo een extra dingetje hebben. Kom hier, lekker dier. Dit is alleen maar wat ik zeg. Dit is de hele playthrough. Gewoon ik iemand op willen eten en zeggen van kom hier, lekker dier. Hier, kom een jij. Ja, als jij mijn groente opeet, eet ik jou op. Iets meer groente. Meer groente. Daar is meer groente. Njum. Njum. Nee, niet in mijn kont. Niet in mijn kont. Niet in mijn kont. Hij is veel te snel. Hij is veel te snel. Veel te snel. Wegwezen. Nee. Oh, zo doe ik echt. Dat was echt dichtbij. En die beesten zijn echt super snel, die wil ik ook. Wat de fuck zit hier nog steeds achter me aan? Oh, dat is een andere van mij. Oh. Nee. Ik wil niet dood. Oh, nee. Nee, kom op! Ah. Ik moet echt wat minder sloom worden. Eerst wat even nog wat eten en dan even flink aanpassen. Sneller. Hey, gemeenerik! How dare you? Nu eet ik jullie op. Nee.
naar mijn lieve mannelijke zijn. Nee, eet mijn cel niet op. Goed zo, laten we gaan evolueren tot een betere protodwerf. Oké, hoe werkt dit? Nee, gaan we kunnen we niet verder aanpassen. Dus we pakken nog een flagellum, een zweepstaartje. Ja, dat was het wel. Bah. Ja, voor de rest kunnen we eigenlijk niet veel verdediging aanbrengen ofzo. Het enige wapen dat we hebben is onze... Nou oké, een grote mond. Ja, dwarfs hebben best een grote mond. Dwarfs hebben best een grote mond. Grote mond. Meer snelheid. Sterke kleine cellen. Kom bij papa. Hey. Ja, goed zo, eten. Wow, dat is een grote. You're a big one, aren't you? Oké, hoe zitten we nu? We zitten richting... We kunnen best nog wel wat vlees, dus... Kom maar hier, niet vermoeiende prooien. Jij bent te stekelig en eet vlees. En jij bent volgens mij supersnel. Ja, oké. No. Oh. Die beesten vreten gewoon alles op wat ze tegenkomen, joh. Hallo kleintjes, hoe gaat het? Wil je in mijn buikje komen? Ja, oké, doei. Auw, stekel. Wow, die gast is groot. Auw. Oh, die werd gewoon opgevreten, joh. Oh my gosh. Oeh, meer eten. Kunnen we dat eten? Nee, dat is niks. Ja, stekelstaart. Omnivore mond, die hebben we nodig. Ja, gaan we weer proberen dan. Nee. Oké. Ja, jij hebt genoeg geprobeerd. Stroomversnelling, daar willen we niet heen. Meer eten. Nog meer eten. Jee, we zijn gegroeid. Elektriciteit, nee. Nee! Oh. Chips. Ja, lekker dan. Hoe moeilijk is moeilijk dan? Want dit is normaal niveau. Nou, we hebben wel best... Wow, dat is een hele grote cel op de achtergrond. Don't eat me. Ik ben niet zo smaakvol als ik lijk. Ik heb eigenlijk nog niet genoeg gegeten voor... Nee, waar ga ik heen? Don't eat me. Oh shit. Kom op zeg. Wow, grote man. Ja, ik heb er één. Hey, fuck off man. Echt. Laat mij jou opeten. Dat verdien je. Oh, heb je een afleidingsmanoeuvre gebruikt? Ah, oh, daar is een ander van onze soort. Hi. Meteor. Gifspugen. Oké, dan. Cellen zijn gemeen. Het is leven of dood hier. Don't eat me, auw. Gelukkig ben ik zo sterk. Denk ik zomaar. Nee. Ha, oké. Ja, oké. Grote man. Ja. Ja, lekker terwijl de grote mannen ons bijna op willen eten. Lekkere paren en zo. Lekker eitjes leggen. Wee. Oké, we hebben die lange. Dus we kunnen deze monden weg doen. En dan kunnen we ons deze muggensnuit geven. We hebben zo'n mosquito-zuiger. De mosquito-zuiger. En we hebben gifspugers en elektrische dingen.
of een snelheid geeft als dat. Dat geeft ons 2 snelheid en 1 zo'n ding geeft ons 1 snelheid. Dus dit is dan prima dan. Dit is dan even snelheid als we eerst hadden. En als we gif kunnen spugen, dat zou wel anders zijn. Ja, oké. Proto-dwurf is verder geëvalueerd. We zijn een soort kleine mug. Ja, daar ook kleine mug. Oh, we zijn zo schattig. Maar we zullen even evolueren tot een moordmachine die iedereen dood zullen maken. We moeten nog iets de groenere kant op. Hey, eet me niet op, man. Fuck off. Fuck off. Nee. Ik zit vast. Kom op! Gemeenrikken, boeven, schurken, vandalen. Laat mij in vrede mijn drankjes opeten. Laat me in vrede slurpen. Wat zeg ik nu? Nog iets meer groenten. Meer groenten voor mij. Oh, dat zijn eieren. Of niet? Nee, het zijn te grote eieren. Te groot voor mij. Ah, dat was wel schattig zelf. Doei. Ah, er is een andere van ons. Oké, als het goed is zijn we bijna zover dat we kunnen evolueren. Let me slurp you. Laat me mijn zuigsnuit in jouw gat steken. Ik bedoel, in een gat dat ik zelf maak met mijn zuigsnuit. Wow, dat is een snel baasje. Dat moet ik hem nagaan. Anders moeten we, als we geen planten meer tegenkomen, moeten we even gaan jagen. We zijn omnivoor, tenslotte. Wij hebben honger. Waar ga ik nou weer heen? Ja, een plantenparadijs. Ik eet alles op. Oh jee. Wow, ik eet gewoon die hele ding op. Wow. Kom hier, let me drink your blood. Hey, wat doen jullie nou? Laat me even dat puntje eraan zuigen. Oké, laat maar. Laat maar dan. Daar zie ik nog wat. Ik zie daar iets. Ja, oké, yes. Wij krijgen een brein. Ja, het is eindelijk gelukt. Ah, we zijn zo schattig. Gefeliciteerd. Je bent op weg naar een bewustzijn. Oh, ja, bewustzijn. Bewustzijn, dat is... Als het gaat om door de modder zwemmen, ben jij de beste in de pool. Als je klaar bent om de benen te strekken in de wijde wereld, klik dan op de knop doorgaan naar... Doorgaan naar wezen. Ontwikkel benen en ga aan land. Deze tijdslijn laat de geschiedenis zien van de acties die je hebt ondernomen als je, tijdens je leven als cel. Je hebt een eigenschap ontwikkeld waarmee je unieke vaardigheden hebt verkregen die gunstig zijn voor toekomstige generaties. Welk pad heb je gekozen? Omnivoor. Ik eet alles, omdat dat lekker is. Ja, want dwergen die eten namelijk ook alles, maar vooral vlees. Ja, we zijn een beetje aan de vleeskant. Ja, oké. Wij kunnen nu alles eten wat wij willen. En nu zijn we hier. En dan ga ik jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Dus, vergeet de video niet te liken als je hem leuk vond. Vergeet niet te liken voor deze schattige kleine proto-dwerf hier. En
Vergeet niet te abonneren als je sowieso een stuk leuk vindt op het kanaal. En dan word je gewoon. Dan krijg je gewoon meldingen als er een nieuwe aflevering van Spoor of een andere serie van ons online komt. Dus dat kan je gewoon doen door op de rode knop hieronder deze video te drukken. Dat was alles en ik hoop dat jullie nog een goede dag hebben en zo. En zie ik jullie de volgende keer weer met meer Spoor. En met deze lieve schattige Protodwurf. Ja, je bent een Protodwurf, ja. Oké, tot de volgende keer. Laters! Zo, ik mag wel schieten, jij niet. Ja, ik weet dat ik uit het licht moet blijven. Dat is slecht, ik weet, licht is slecht. Zo, licht kapot. Tevreden. Ah, lichtbom. Ik heb trouwens alweer gezondheid, maar voor de rest... Ja, je moet, ik ga je mijn neefje verhaal vertellen. Het begon allemaal op de boerderij toen mijn mami mij verwekte. Dat was zo mooi. Ik werd geboren en ik krijgde de hele kamer bij elkaar. Dat was zo mooi.